net zoals God voegde van Makelaar in eerdere eeuwen. De Nederlandse Joden werden uitgeroeid, terwijl zij Gods naam heiligden met de uitspreking van de woorden van Bogen, de koning. Shema Yisrael, Adonai Elohim, Adonai Echor. Hoor, O Israël, de Eeuwige is onze God, de Eeuwige is één. Daarna van het ontstaan van de staat Israël, al 2000 jaar sinds de verwoesting van onze tempel in Jeruzalem, hebben de Joden gedroomd over de hergeboorte van Israël en hierna verlangd, dag na dag na dag, in onze geschiedenis. Helaas moet Israël nog steeds vechten voor haar bestaan. Wij smeken de Almachtige. Mogen God het heilige land met vrede zegen. Tijdens mijn eerste werkzaamheden als rabbijn in Amsterdam in de 70e en 80e jaren had ik de eer vicevoorzitter te mogen zijn van het Solidariteitscomité voor de Russische Joden. Ik herinner me goed welke centrale rol dit gezegende land gespeeld heeft. Dankzij Nederland werden honderdduizenden Joden in staat gesteld uit de Sovjet-Unie naar vrijheid te emigreren. En tenslotte, als wij bidden voor de vrede en eensgezindheid in deze door twisten verscheurde wereld, laat ons dan de woorden van de profeet Jesaja in herinnering roepen. Over de tijd die moet komen, wanneer, en ik citeer, zij hun zwaarden zullen omsmeden tot ploegijzer en hun speren tot snoeimessen. Geen volk zal